Wat gaan we doen dadelijk? Hoe doen we dan even? Wie laat moeten we beginnen? 4 voor? 4 voor? 4 voor. Ja, dan moeten we eens dadelijk omkleden. Misschien dat iemand nog een dadelijk gewoon op zijn gemaakt een tasje koffie weet je. Geer. Het is nog een tier. Een drukke dag had je. Ja, het is kapot maken. Ja. Goed, nog heel even jongens, pak ik even samen vast. Ja. Succes dan. Heel veel succes dadelijk. Toi. We gaan dus wel misschien toch verstandiger dat we eens even omkleden dadelijk. Maar kijk, Ja, hij wil zingen. kom voor jou. Ja. Heel veel zin, maar ik heb wel veel mee. Heel veel. Nou, heel veel toi. Hé jongens. Succes. Nou, leuk. Fijn succes. Fijn dat we zitten. Klein Lemonade? Nee. Dat moet wel. Oh, lekker hè. Ja. Dat is helemaal gelopen, of niet? Ja, pak er weer een paar aan. Ja, ik ook. Kunnen we met de drank dan beginnen? Een bakje of 2, dan kunnen we beginnen. Daar gaan we horen, dan moet je ja, zitten we even. En jullie bezig? Ja, zetten we drie keer in. Jongens, als het een beetje volk komt, dan geef hem wat jetje. Osbert. We gaan vanaf. Rudy. Ja, dank je. Jackie. Heel goed. Ollie. Ja, lekker. Heerlijk. Doe het weer toch, hè? Echt lekker. Het zal geweldig iets hier. Ah, kijk. Dat moet ook in. Kom maar. We maken hem lief. Ja joh. Dan moet ik nu de taxi bellen. Afwachten. Ja. Nou goed.